heb je eiwitjes en wat al opgegeten? Zei mama langzaam. Ze voelde aan Hendrik's voorhoofd. Voel je me lekker, Hendrik? Ja hoor, zei stoute Hendrik. Ik voel me best. Bedankt voor het vragen, zei hij er snel bij. Mama en papa staarden naar elkaar. Wat was er aan de hand? Toen keken ze naar Hendrik. Hendrik, kom hier, zodat ik je een kus kan geven, zei mama. Je bent een fantastisch jongen. Wil je een stukje chocoladecake? Peter ontbrak aan. Nee, dank je. Ik hoef geen cake, zei Peter. Ik wil nog wat groenten. Hendrik liet zich zoenen. Hemeltje, het was zo moeilijk om perfect te zijn. Hij glimlachte zoenetjes naar Peter. Ik wil nog wel een stukje chocolade. Dank je, zei Hendrik. Perfect Peter hield het niet lang meer uit. Hij greep zijn bord vast en keek naar Hendrik. Toen gooide hij spaghetti naar hem toe. Hendrik bukte. Splash! Mama kreeg een vol bord spaghetti in haar gezicht. Langs haar nek droog tomatensaus en ook overal nieuwe roze rollen. Yeah! Peter! Schreeuwden mama en papa. Jij staat jongen! Gilde mama. Meteen naar de kamer! Gilde papa. Mama kreeg die spaghetti van haar gezicht. Ze zag er grappig uit. Hendrik probeerde niet te lachen. Hij kneep zijn lippen op elkaar en hield zich in. Maar het hielp niet. Toen kreeg jij de slappe lach. Het is leuk, schreeuwde papa. Gilde mama. Maar het kon Hendrik niet schelen. Wie had dat gedacht dat het perfect zo leuk was? Volgens mij had je de zaal